sorry. Ja, nee. Focus, focus. Ja, lieve dames en heren, jongens en meisjes, ook helemaal achterin. Moet ik mijn strenge stem op gaan zetten? Ja! Ja, zou alsjeblieft iedereen die achter is, alsjeblieft even zo snel mogelijk naar voren willen komen. Schuif even aan, we willen graag beginnen, want wij hebben de twee, eigenlijk al winnaars, finalisten, heb ik hier in mijn hand en ik wil ze heel graag gaan aankondigen. Dus kom erbij, schuif lekker door. Ja, sorry, dat was de Surinaamse. Kwam ineens maar op. Skoivi! Ja, schuif! Nee, kom. Proost. Yes. Ja, jongens. Vrouwen, mannen, alles daartussenin. Mag ik even een spannend iets? Publiek thuis, dit is het moment. We gaan er wat van maken. Oh, haha. De twee finalisten dus die nu al zeker weten doorgaan naar de NK in Utrecht. Zij geworden als eerste. Oké. Okay. Kylie! Ja, oké, die wilde ik zien, die wilde ik zien. Oh, en bereid je ook gelijk voor, want je mag even hier komen staan, want we gaan een finale spelen. Zo, ik weet niet waarom ik met mijn Surinaamse accent doe, maar dat is wat we gaan doen. Oké, dan nog een keer tromgeroffeld terwijl Kylie naar voren komt. Want Kylie gaat het opnemen tegen niemand minder dan McGregor. Dat wil niet zeggen dat de andere twee finalisten, Fahini en Merte, jullie hebben keihard gestreden. Wij hebben keihard, niet gesneden, ja ik weet het. Het is een beetje laat, mijn woorden zijn een beetje op. Dat is heel slecht, het is tijdens een poetry slam, maar goed. We hebben onwijs van jullie genoten en laat het duidelijk zijn dat jullie niet voor niks deze plek hebben bereikt. Maar ondertussen zijn we hier. Ik ga heel even snel de regels uitleggen van de derde ronde. We zijn aangekomen bij de battle. En de battle gaat als volgt. De battle die duurt 7 minuten in totaal. En jullie gaan in die 7 minuten om en om, een soort van guerrilla ding, gaan jullie tegen elkaar gedichten voordragen. Ook tegen het publiek nog natuurlijk. Het publiek ook vooral meenemen, want die gaan straks nog stemmen deze laatste ronde. Om en om. Dat ga ik samen met de geweldige scheidsrechter doen. Ik ben je naam vergeten. Hanny, dankjewel. Ja, mag ik even nog applaus voor Hanny, want die zit daar in stilte alles te doen. Geen zorgen. Hanny gaat alles goed in de gaten houden of jullie een beetje gelijke tijden hebben. Want de ene stuk zal misschien langer zijn dan de andere. En we gaan het goed in de gaten houden. Wie begint, die mag niet eindigen enzovoort. Dat komt goed. Oké, nou, dit is eigenlijk een ding. Ik moet een muntje opgooien om te bepalen wie van jullie gaat beginnen. Maar ik kan niet gooien en ik kan niet vangen. Dus, wacht, kan jij vast wel, toch? Ja? Ja, jij. Het is geworden, munt! Jij mag beginnen. Ja, mag ik zeggen, wie mag? McGregor, jij mag echt beginnen. Ja, dit is niet yo mama, dit is niet die battle. Ik pak hem er lekker uit. Pas als jij begonnen bent, gaat de tijd van 7 minuten in. Do your thing. Mag ik een heel groot applaus voor deze finalisten. Eén stem. Eentje
die ervoor zorgde dat ik faalde, lag hem niet alleen in de achterhaalde manier van zo'n finale niet halen. Het inmiddels ingewikkeld succesverhaal miste finaal. Mooie woorden spraken van een zogenaamde blokkade. Ervaarde, benoemenswaardig, het genadeloze van het falen. De anekdote van opgekropte, maskeradeloze façades. Alsof je een strijd tegen een blok van doorgestoken kaarten die maar graag vraagt om een verklarende rewind. Eén stem. Eentje. Die ervoor zorgde dat ik faalde, lag hem niet alleen in de achterhaalde manier van zijn finale nu wel halen. Het inmiddels ingewikkeld succesverhaal miste finaal. Mooie woorden spraken van een zogenaamde blokkade. Ervaarde benoemenswaardig genadeloze van het falen. De anekdote van opgekropte maskeradeloze façades. Alsof je strijdt tegen een blok van rode doorgestoken kaarten die me wat graag vroeg om een rewind. Voor herhaling vatbaar zijn is niet fijn. Of herhaaldelijk zwaar voor paal staan daarentegen evenredig ook niet zo nice. Meer verdraaid, flink genaaid, het klonk blijkbaar minder vrij. Vandaar dat het resultaat inderdaad volstaat met een bye-bye, zwaai, zwaai, naar schijnt. Waar schijnverlies pas nadien dat schijn bedriegt. Net als een mokro zwerend op het bloed van zijn overgrootmoeder, zijn baarmoeder, haar verhoer uitvoeterend, maar puur liegt, aan publiek. Over zijn toeren, druk opvoeren, diep triest is, zoals die niet te storend aanwezig en jij maar doen alsof het er niet is. Natuurlijk niet. Doe het alsjeblieft. Niet in Duits. Mijn vriend Nigabita. Niet hier. Und was ich noch zu sagen hätte. Ich liebe meine Zigaretten. Und wat betekent überhaupt? Ik moet door. Om naar de groenere kant van dit veld te gaan, moet ik door. Door de bijen en de wespen, door de brandnetels en de doornstruiken, maar schijnbedriegt. En voor mij blijkt het dat felgroen vaak rood is. Dus wat schuilt er aan de overkant? Ik kan allang door de boom het gras niet zien. Het komt door hem. Hij is de boom, de doornstruik, de brandnetels en zelfs de bijen en de wespen. En ik ben bang dat aan de andere kant rood kleurt. Ik ben bang dat het rode van mij is. Ik heb besloten Icarus te zijn. Vliegen zal ik, te dicht bij de zon nooit, zie toch het eind van de tunnel niet. Ik zal vliegen, over de bomen en het gras. Is het een vogel? Is het een vliegtuig? Nee, dat is ik. Die bang is dat er beestjes over mijn benen zullen lopen. Bang is om de bomen onder ogen te komen. Herinner mezelf dat dit niet een videogame is. De planten niet vlees eten, maar ik moet wel door naar het volgende level. Dus let's go. Maar die fucking bomen dan? Die bomen. Die hakken we neer. Ik ben tuinier en boswachter Sneeuwwitje van dit veld. Met hertjes en konijnen. Ik weet niet welke kleur het gras is aan de overkant. Maar ik weet wel dat ik stilsta op een landmijn. Dus het zware laat ik achter. En om vooruit te kunnen knallen. Het is pikkendonker. Zaklampen gaan aan. We zijn net de foute weg ingegaan. Wolken vullen de lucht. Bedekken de maan. Maar we zijn nog niet daar, dus we blijven hier niet staan. Ik ben moe. Ik weet niet hoe ik het nu aan ga pakken. Vervloek, dit bezoek, ik voel de moed nu al zakken. Voet voor voet gaan we door. En ik merk dat takken niet likken, maar prikken ze flikken net aan me te plakken. Onder de stappen voelen mijn schoenen als zuignappen. Energie raakt op waarop mijn longen willen klappen, ze verslappen. Net als lichten van onze zaklampen, we verkrampen. Want zicht is waar we ons aan vastklampen. Dampen om ons heen, lijken tollen te dansen. Eén voor één, draaien ze om mijn armen, mijn linkerbeen, mijn grote teen, mijn scheenbeen. Voel me hier zo vreemd? Toch gaan we door, want we weten van tevoren.
dat we op dit goorspoor meer beleven dan op kantoor. Hoor eens even, het is geven, nemen. Meer te streven en met problemen te leven. Ik dwaal af. Dus gaan we verder, ook al zijn we kleddernat. We hebben kou gevat, net als we herders op een regenachtige nacht. Ik weet wat ik hiervan verwacht, ik weet wat mij hierheen bracht. Het is die illegale, de bas, de trebles met hevige kracht. Ik weet al waar ik fout ging. Door papa was ik de lijn tussen liefde en afwezigheid kwijt, begon ik onvrede in mezelf in een ander te zoeken. Tot ik besef dat twee halven geen hele maken en hele kan je niet doen met iemand anders zonder gewond te raken. Dus ik zie een slachtoffer in mezelf en iedereen die ik aanraak, slachtoffers verdubbelend en nu heb ik een slagveld gecreëerd. Lichamen storten neer en ik wil geen smoesjes bedenken, zeggen dat het de schuld is van vaders liefde of de afwezigheid van die van mama, maar de verloren liefde zocht ik in iemand anders. Constant bekers van anderen aan het vullen terwijl die van mij leeg achterblijft, ik heb niet van huis meegekregen hoe liefde eruit moet zien. Ik weet wel dat het niet je dochter als postduif gebruiken is en dat het niet ruzie om wie je dochter schoolspullen betaald is. Misschien speel ik nu zelf het slachtoffer. Een zelfmoordbom dragend, wetende dat ik daarmee mijn omgeving sloop, maar ik doe het niet expres. Dat klinkt als een slap excuus, toch weet ik niet hoe ik mijn gevoelens in bedwang moet houden, weet wel dat boosheid niet geuit wordt in stoten. En verdriet nog minder. Overal waar ik loop, lijken landmijnen ontploft te zijn. Geen enkele stap heeft een goede uitkomst en ik weet dat ik in mezelf moet zoeken, maar daar vind ik leegte. En ik leid liever pijn in jouw aanwezigheid dan dat ik me leeg voel in jouw afwezigheid. Dus daarom luister ik op mijn knieën, smekend, bloedend steeds weer. Dank jullie wel. Ja, sorry, te laat. Ja, het spijt me. Ik moet... Wat heb je ermee gedaan? Je hebt hem helemaal... Je hebt hem slap gelukt, nou. Nee, joh. Sorry. Dat was een hele fijne, hele toffe battle. Dankjewel. Ik ga wel eventjes kijken naar mijn scheidsrechter. Hebben ze het ongeveer gelijk gedaan? Ietsje meer? Is het meer dan een minuut langer dat hij heeft gedaan of valt het nog daaronder? Zit er net onder. Dan kijk ik even heel lief, dan laten we het gewoon zo. Dan ga ik jullie vragen om hun nog even een hartelijk applaus te geven. Echt een beetje. Dank u. Jullie zware werk is gedaan, jullie mogen gaan zitten. Yes. En dan ga ik voor de allerlaatste keer, en ik weet dat jullie hem gaan missen, maar ik ga hem voor de laatste keer vragen om naar voren te komen. Dean, met zijn zoetgevoiste stem.